kwaadaardige missie is voorbij, Ultra Kuma. Tijd om het kwaad te verdrijven! Hebbes. Dag, dag, kleine vlinder. Miraculous Ladybug! Goed, we hebben een oude houder die zichzelf Havikmot noemde, toen Schaduwmot en tot slot Monarch. We weten dat hij verslagen is en dat iemand anders zijn Miraculous heeft. En wat we weten over die nieuwe houder is... Nog niets! We weten nog niets! Dit is nog erger dan eerst! Dat valt ook wel mee. We wisten eerst ook weinig over Monarch, maar hij is wel verslagen. Dat is niet waar! We wisten heel veel over Monarch. Hij was een volwassen man, hij accommodeerde 212 mensen, 99,8% daarvan in Parijs. Hij wilde de Miraculouses van mij en Cat Noir pakken voor het vervullen van 1 wens. En nu hebben we te maken met een superschurk waar we niets over weten, die op elk moment iedereen zonder reden kan accomoderen. En dat is een ramp! Ja, maar deze keer staat er een heel superteam naast je. Nee. Deze ramp is dubbel zo groot. Ik heb alle Miraculouses uitgedeeld. Wat als een van de houders wordt geaccommodeerd door deze superschurk? Dan verliezen we een Miraculous. Ik heb de wereld in gevaar gebracht. We zijn allemaal al eens geaccommodeerd. We weten hoe het werkt en hoe we beter om kunnen gaan met onze emoties. Geloof me, wie het ook is, we kunnen een aanval van deze schurk weerstaan. Oh, dat is waar. Ik heb mazzel dat ik zulke goede mensen en vrienden om me heen heb. Adrian en Nino komen er zo aan. We moeten ons klaarmaken voor de bios. Kom mee! Oh ja, de bios. Helemaal vergeten. Ik ben te moe. Laat maar. Ik bel Nino wel gewoon af. Nee! Niet bellen! Ik heb je nodig, alsjeblieft! Marinette, jij en Adrian zijn gewoon een echt serieus stelletje nu. Wij hoeven niet meer mee naar de film, hoor. Jij hebt makkelijk praten, want jullie zijn zo perfect samen. Maar Adrian en ik... Het leven als stelletje is nog nieuw voor ons. En Adrian is ook zo perfect. Straks verpest ik nog iets. Dus ik moet naar jullie kunnen kijken, zodat ik weet hoe ik me perfect kan gedragen bij mijn perfecte vriendje. Wil je zeggen dat je het eng vindt om even alleen te zijn met je vriendje? Yep. Marinette, mag ik eerlijk zijn? Nope. Sorry. Hallo Marinette. Gaat het met je? Ja, goed hoor. Gaat het met jou goed? Jawel, dank je. Lijken wel een stel konijnen. Alles valt uit. Beste passagiers, de weg is beschadigd en de wielen zitten vast. Blijf alsjeblieft allemaal vast. Ladybug was duidelijk. Tenzij het een geaccommodeerde schurk is, mogen we zelf mensen helpen. Laat ons maar. Nee, doe het niet. Marinette, dat is wat ze als superhelden doen. Ja, ik weet het. Maar voorzichtig, oké? Maak je geen zorgen. Alles is straks helemaal oké. Wij dekken jullie. Wees stil! Stilte! Fata Morgana! Het zijn Rina, Rouge en Carapax. Deze kant. Doorlopen naar het veilige stuk graag. Die 2 delen werkelijk alles, zelfs als superhelden. We hoeven geen superhelden te zijn om een superkoppel te zijn. Zelfs met superkrachten is dit zwaar. Stilte! Verdwijn! Rina Rouge denkt ook overal aan. Heel erg bedankt voor alle hulp. Parijs heeft mazzel met jullie. Blij dat we konden helpen, meneer. Tik hem aan! Tot volgende keer! Superhelden zijn de beste, mam. Stilte! Ik vind het zo vet dat we nu samen Carapax en Rina Rouge kunnen zijn. Helaas kunnen Adrian en Marinette niet zo'n sterke band delen. Ze kunnen ook wel dingen delen, maar ze moeten zich daar eerst comfortabeler bij voelen.
Zullen we ze anders even alleen laten? Gewoon met z'n tweetjes. Wat een topidee. Hun relatie is nog zo pril, die verdient een kans. En dan gebruik ik die tijd om uit te zoeken wie de mysterieuze nieuwe houder van de Vlinder Miraculous is. We weten nog niks van die schurk. Oh, cool. Zo cool. We kunnen een verslaggeversduo worden, jij en ik. Wat denk je ervan? Ik denk dat dat een heel goed idee is. Waar zijn jullie? Waarom komen jullie niet terug? We moeten hier iets afhandelen. Veel plezier zonder ons. Het is goed voor jullie. Wacht maar af. Hou van Is jou. alles oké? Ja! Maar we zijn de rest van de dag alleen. Gewoon jij en ik. Oh, oké. Dat is goed. Of niet? Ja, dat is goed. Heel erg goed. Heel erg goed. Gewoon perfect. Ik hoor goede verhalen over deze film. Oh. Oh, het spijt me. Dat was niet de bedoeling. Oh. Alles oké? Marinette, ik heb de kaartjes, maar de film is bijna afgelopen. Waar was je? Ik was op zoek naar drankjes, maar ze hadden geen drankjes. Ja, dat geeft niet. We gaan wat drinken in dat café. Burgemeester, u werd als een van de eerste geaccoumeerd door de nieuwe houder van de Vlinder Miraculous. Inderdaad. Kunt u zich daar nog iets van herinneren? Ik weet nog hoe ik me voelde voordat ik geaccoumeerd werd, ja. Ik maakte me heel veel zorgen over onze baby en toen hoorde ik plots een stem. Was het een mannen- of vrouwenstem? Ik weet het niet. Het leek wel een mix van meerdere stemmen. Hallo, zegt u het maar. 2 warme choco en wat koekjes graag. Hetzelfde als die 2 mensen daar. Toen die stem contact met u opnam, zei hij toen toevallig diens naam? Ik weet niets meer van tijdens de acclimatisering. Alleen nog hoe ik bijkwam. Ladybug en Cat Noir waren er en het was voorbij. Pistache garnalenkoekjes, precies zoals de heer en dame daar. Dat is een originele combinatie. Juist, net zo origineel als wij. Kijk wat ik heb gemaakt. Ja, dat is heel mooi. Laat het maar even aan die mensen daar zien. Kijk wat ik heb gemaakt. Sorry. Dat was echt niet de bedoeling. Niet op die manier tenminste. Het spijt me. Het geeft niks, maar gaat het echt wel met je? Ja, maar natuurlijk. We zijn hier samen zonder iemand erbij. Dat is geweldig. Oh, kijk Marinette, daar gaat Miss Hout. Marinette? Tikkie, Steppels. Wat is er? Wil je nog een mooie tekening zien? Sorry, ik heb geen tijd. Strakjes, oké? Tikkie, Steppels graag. Mijn god! Geen zorgen, mevrouw Michel. Kijk eens hier, katje. Pak hem maar. Goed gedaan, Miss Hound. Nou ja, ik kreeg nauwelijks de tijd. Oh, Polymouse! Eid. Is je vriendin al weg? Oh, nee, ze komt zo weer terug. Zo is ze. Ze komt en gaat. Oh, oké. Oh. Vroeg ze je om hulp? Nee, ik wilde me verkleinen en zo onder de auto kruipen, maar ik kreeg niet eens de kans.
Alsjeblieft. Bedankt. Ik ben er altijd voor je, Polymouse. Vergeet dat niet. Tada! We weten nog steeds niets over de nieuwe houder van de vlinder Miraculous. Mijn onderzoek is één grote flop. Dat is niet zo. We weten dat de stem verandert, dat de slachtoffers geen naam weten en dat wij niet mogen weten wat de schurk wil. Dat is zeker al iets. Had ik maar beter kunnen helpen. Carapax en jij hebben me al heel erg geholpen. Ik had zelf rustig aan moeten doen. Ik moet niet altijd alles op mijn manier willen doen als ik gewoon op mijn superteam kan vertrouwen. Jouw beurt, Tikkie. Wauw, Tikkie, dat was... is dat... Een nieuwe Quagatama. Oh. Als er ooit iets met mij gebeurt, dan brengt Tikkie jou mijn oorbellen en dan word jij de nieuwe bewaker. Dan ben je de leider van het team. Alja Césaire, stem je ermee in om officieel mijn plaatsvervanger te zijn? Dankzij dit juweel krijg je toegang tot al mijn herinneringen. Van de dag dat meester Fu mij bewaker maakte tot de dag waarop ik mijn titel afsta. Ja, maar ik dan? Wat ben ik zonder Alja? De nieuwe bewaker geeft jou dan een nieuwe houder. Geen zorgen, ik zal een geweldig iemand kiezen. Bedankt voor je vertrouwen. Maar ik hoop dat ik je nooit hoef te vervangen, want dan zou er iets gebeurd zijn. Het is puur uit voorzorg. En nu moet Marinette zichzelf gaan vertrouwen in de buurt van Adrian. Het is tijd dat jullie een superstelletje worden. Sorry. Denk je echt dat dit de beste manier is om vrienden te worden met Sublime? Natuurlijk, Tikkie. Wie houdt er niet van als een vriend opduikt om je te helpen? Dit is mijn kans. Oh, jullie hebben alles op, lieve kuikentjes van me. Dit is mijn kans, want ik weet waar de stokjes liggen. Oh. Vrienden, ik weet hoe stressvol het stadsleven kan zijn. En daarom wil ik een stukje voor jullie spelen op mijn harp. Ik moet een beetje geluk hebben dat een van de harpsnaren ineens breekt. En dan haal ik een nieuwe snaar. Dat vindt ze zo mooi dat het het begin is van onze vriendschap. En... Sorry, dringend snarenspoedgeval. Ik wacht op je bij de ingang. Ik ben zo trots op je, lieverd. Oké, pap, ik zie je zo. Het proefwerk begint wat eerder. Zou jij mijn huiswerk misschien mee willen nemen? Natuurlijk. Draai je niet meteen om, maar er zit een meisje met 2 staartjes achter je, verstopt achter een plant. Zou dat je vriendin kunnen zijn? Ja, dat klinkt wel als haar, ja. Hij praat tegen haar, zij tegen hem, dus ze praten. Heeft Adrian tegen me gelogen? Ze zitten toch bij elkaar in de klas? Bij Griekse les, ja. Oh nee, dan spreken ze in geheimtaal, zodat niemand het begrijpt. Weet je waarom je vriendin me al de hele ochtend loopt te volgen? Oh, geen idee eigenlijk. Ze wil vast vrienden worden en je leren kennen, maar daar is ze niet altijd zo goed in. Wat uniek. Zo is Marinette. Zullen we anders een keer afspreken met z'n drieën? Dat is een super idee. Ik vraag het haar. Leuk, ik moet nu gaan. Tot morgen. Succes met de proef. Dankjewel. Ik ben betrapt. Tactische aftocht. Oh nee, ze zag dat ik haar gevolgd ben. Nu is ze woedend en wil ze niet meer bevriend zijn met Adrian en gaat ze van school. Weet je dit allemaal wel echt zeker, Marinette? Ja,
Maar ik ga mijn fouten rechtzetten. Want als Sublime en Adrian door mij geen vrienden meer zijn, dan zal Adrian nooit meer van me houden. En komt er een einde aan onze relatie en aan de hele wereld. Sublime! Vergeef me! Ik ben zo'n slechte vriendin geweest! Severin, laat het haar gewoon zelf doen. Wat? Ik help haar alleen even. Meer niet. Als je haar echt wil helpen, dan moet je het niet meteen overnemen zodra ze voor een uitdaging staat. Anders leert ze nooit voor zichzelf zorgen. Ze is volgens mij al meer dan 20 minuten binnen. Misschien heeft ze een probleem? Ja, ze wil vast een vriend die haar helpt. Ik ga naar binnen. Wacht, Marinette. Wat is er? We weten niet eens wat we hier doen. Oh, je had al die tijd al gelijk. Ik praat wel met haar. Weg, Tikkie. Waar is ze naartoe? Als u mijn dochter gaat sponsoren, zult u geen spijt krijgen, meneer Rot. Wat is de marketingkracht van dat kind? Ze is de snelste hardloper en heeft goud gewonnen op de 100 en 400 meter tijdens het plaatselijke kampioenschap. Goud? Ja, vast. Dit is groot. Het is symbolisch. Symbolisch? Symbolisch geld is niets waard. Ik zei het, Caroline. Je wint niet zomaar een sponsor, maar dat is oké. Sublime heeft de tijd. Ze is nog jong. Meneer Rotte, wacht. Bij het wereldkampioenschap gaat het wel om een echte zuiver gouden medaille. Ah, maar dat verandert alles. Als ik haar ga sponsoren en ze wint, dan krijg ik de medaille. Zie het als een voorschot. Zijn manier van doen bevalt me niet. Zonder sponsor kan Sublime niet meedoen aan het wereldkampioenschap. Is dat wat je wil voor je dochter? Dat ze keer op keer faalt, net zoals haar vader? We hebben een deal, meneer Rot. Rustig, rustig. Ik heb nog geen aanbod gedaan. Ik wil eerst eens zien wat jullie dochter waard is op de baan. De gealcomeerde schurk heeft haar laten verdwijnen. Alleen haar protheses liggen er nog. Tikkie! Marinette, misschien is er een logischere verklaring. Marinette! Je wilt haar nu toch niet gaan lastigvallen? Goed punt. Ja, ik wacht. Ik weet dat je daar bent. Ik weet dat je je verborgen houdt in de schaduw, klaar om ervoor te zorgen dat ik niet zal winnen. Maar ik sta het niet toe. Als je komt, sta ik klaar. En dan zal ik je verslaan. Niemand kan me weerhouden van mijn doel. En zeker jij niet. Ze haat me omdat ze niet krijgt wat ze wil. Wat bedoelt ze? Ze is verliefd op Adrian! Dus dat betekent dat jij ook een papa en mama hebt? Ja, en dat zijn jouw opa en oma. Waar zijn zij? Heel ver weg. Waar is heel ver weg? Kunnen we daarheen? Weet je, Adrian, als je een papa of een mama bent, zijn je kindjes het allerbelangrijkste in de wereld. Maar mijn papa en mama houden toch meer van andere dingen. En door die dingen zijn ze soms niet zo lief. Daarom zien we ze nooit meer. Maar houdt papa dan ook niet van mij? Hé, waarom zeg je dat? Omdat we papa ook nooit zien. Hij is altijd weg. Nee, het is alleen dat papa heel veel reist. Hij gaat de hele wereld over met Nathalie op zoek naar iets heel belangrijks. Op een dag vinden ze dat en word ik beter. En dan blijven we hier, bij elkaar.